huis, man. Ik ga een beetje relaxen. Ik heb een leuke dag gehad. Para-All-Star was bezig vandaag. Maar daar misdoen dat met Lucas Veersen net, hè. Dus als ik 15 mensen ben tegengekomen, hebben 17 mensen met mij hun zaken besproken. Ik weet niet waarop Surinamers wachten. Maar moet ik go eerlijk, if me want aksu if unoshi, zo te zeggen kon zeggen. Ik heb genoeg tijd hoor. Ja toch? Ik heb genoeg tijd, maar niet zoveel. Me want sabi if une merk op ete taki asei, zo te zeggen, asei per de man is echara kondrego. Wauw. Dus ik ga also nou hè. Ik ga relax, ik ga stribi, ik ga rustig. Morgen is zondag. Krijg je maandag weer. Benzineprijs gestegen. De koers is weer aan het stijgen. Gasbomprijs op. Stroomprijs op. SWM tak paypot me. Busprijzen op. Abredo komoro diri. Maar dat anosa e pre echte ina kondre. Echte zanseep zijn na kondre nonen. Wat speelt nu is de agressie. We zijn agressief geworden. We waren nooit sufferts. Maar we zijn agressief en we zijn niet agressief wanneer we agressief moeten zijn. We zijn agressief naar elkaar toe. Agers, we mandi tapus revi. Zo lees. Omdat dat is een politieke kleur. Maar zo lees naar je vast gewoon. We mandi tapus revi. En we hebben het niet eens door. Taki, we mandi verkeerd. We gebruiken atibron funu verkeerd, man. We gebruiken atibron funu verkeerd. Atibron sawe abi. Fukiru srefi, fetango srefi. Broko srefi, haru sref saka. Muskenu srefi. A dekati, minus pewe fena inspiratie dati. Of zij motiveren no. Maar ko gebruiken motivatie dati. Fudu antrasanna. Wala malay volk zij zat ook. Luka juru no de juru is na eigenlijk sribi juru of me. Maar dus als ze irriteer me, mino mango sribi. Neti mine sribi era mino sap voor you. You sa ne meki druk na nga akondre. Je sribi sweetie. You sa ne meki druk na nga toekomst voor you ching. You ook te sribi sweetie. You sa kande agers unap toekomstplannen. Agers leki unabib ching. We libi faga go to libi tate fudoro dede. Agers sa so we libi man. Ai. Deptje aan de agron, deptje wij vallen gewoon. Die kleintjes toch de. Als schrijfgroep, dezelfde groep waarover we het vaker hebben van de kinderen van nu zijn pinter. Die kinderen van nu zijn boy, ze zijn scherp. Precies die groep kijkt naar ons. Sommigen zeggen het niet. Maar breed meer. Ik praat met ieder, met de jong boy, jong dames, met de biggie man, bijuma, met de klasse, kuduman, porti wa mofina wang, met de strafman, vervoerman, kierman, abani rover, drugsdealers, ondernemers, directeuren met takanga de man, DNA-leden, karkon. Rang no de na sumamina op contact. Maar geen van jullie heeft een goed woordje. En wat houdt ons nog? Ja, wat houdt ons nog stil? Zitten we nog op een worst te wachten? Hebben we nog hoop dat deze mannen het zullen veranderen? Verandering is nog geen verbetering hoor. Maar goed, hoe stel op giti de bakana, tide zonde, wat je life. Voor tide neti, ik moest de maand hebben, want tak moro. Bijna midoro ozo.
Mo draai een poco do arka poco boom. Do Pique mi baka. Tot straks. Middewa live. Nou, taki. Fijne zondag. Love you.